De werkonderbreking zou plakvinden als protest in het nieuwe CAO-akkoord dat sluiten is met Arriva. De vakbonden binnen akkoord, maar blijkbaar ben gewoon leden het er net mee eens. Ze roepen het personeel op naar een groot werklijst te komen joert. Van de maand 10 uur zou de werkonderbreking beginnen. Wij binnen op het station en wachten ja. De trein van 10 uur rijdt gewoon. En de trein naar huis? Geen Wolfvoort? Wij gaan weg. De trein naar Greens dan, wat docht die? Gaat u zo weer vertrekken? Waarschijnlijk wel. Er binnen dus geen signaal dat er net rijden wordt. Ik heb wel geruchten gehoord vanmorgen. En er zijn al reizigers die mij gevraagd hebben, maar ik weet nergens van nog. En weet u van collega's die niet rijden? Ik heb nog niemand gehoord. Let op de mooi stappen machinisten ik gewoon niet. Hey, ik moet rijden. Arriva meldt dat de actie van Joert voorbarig is. Deze week wordt de uitslag van de ledenrieplachting van de vakbonden bekend. De animo voor de wilde staking liep het dus net grut west te hebben. Er is geen enkele treinrit uitvallen, Joert.